Hoi kinderen, hoe gaat het? Ik ga het vandaag hebben over samenstellingen. Samenstellingen zijn woorden die samen één woord worden. Dus twee woorden gaan samen en worden één woord. Eén woord. In het papiaments hebben we het dan over palabra componí, dos palabras cotabira palabra cu unificación. Or in English, compositions. Those are two words that join together and become and have only one meaning. Okay, so we have a few examples right here. We're going to go through these examples. En dan ga ik even weer naar het Nederlands. Ja, al die voorbeelden gaan we even zien. Om te beginnen hebben wij in het papiamento, zeg het maar, dit is in het papiamento en dan heb ik het over dit instrument, dit wat ze gebruiken om een blik mee te openen. Dat is in het papiament. Koi habri bleki. Kos di habri bleki. Oké? Kos di habri bleki. Dus het gaat om, wat is het? Nou, datgene wat het is, dat komt eerst. En daarna zeg je wat je ermee doet. Oké? Nou, hoe heet dit dan in het Spaans? Wie weet dat? In het Spaans heet het un abrelatas. Abrelatas. Dus wat je ziet is dat abre, dat is openen. Dat staat hier aan het begin. En aan het eind staat dan wat je opent. Ja? Oké, dan gaan we naar het Engels. Wie weet hoe je dit in het Engels noemt? In het Engels heet dat een can opener. A can opener. So you have the thing that you open, but the important thing is that it opens the can. Okay, so the most important word in English is at the end. Het belangrijkste woord in het Engels is aan het eind. Terwijl het belangrijkste woord in het papiamento helemaal aan het begin staat. Zie je dat? Kos di habri bleki. Can opener. En in het Nederlands, dat zie je al, hè, als je vergelijkt, hè, net als in het Engels staat het belangrijkste woord staat achteraan. Blik opener. Het is iets wat een blik kan openen. Dus je gebruikt hem om een blik te openen. En dat heet dan een blikopener. Ja, zo is dat, zo werkt dat. Zo werken samenstellingen in het Nederlands. Je pakt de twee woorden, het belangrijkste woord zet je achteraan en dan plak je die twee woorden aan elkaar en dan maak je een nieuw woord mee. Dat is een samenstelling. Dan gaan we kijken, we hebben een ander woord. Dit is ook een samenstelling. In het papiament heet dat een stoel di zoja. Stoel di zoja. In het Engels is dat een rocking chair. In het Nederlands een schommelstoel. Dus het belangrijkste woord, het is een stoel om in te schommelen. Een stoel waarmee je kunt schommelen. Dus het belangrijkste woord staat achterin. Terwijl in het papiament, dan zie je, het belangrijkste woord staat voorin. Stoel. Stoel di zoja. Schommelstoel. Ja? Het is belangrijk om te zien dat het Engels en het Nederlands werken eigenlijk lijken op elkaar. Deze twee lijken op elkaar. Die hebben datzelfde systeem waarbij het hoofdwoord achterin staat. Chair. Stoel. En in het papiamento en het Spaans over het algemeen, meestal, staat het aan het begin. Het papiamento maakt samenstellingen door tussen de twee woorden in het woordje di te gebruiken. Stoel di zoja, kos di hunga.
En terwijl in het Nederlands en het Engels komt er geen die of niks tussen de twee woorden in te staan. Dan plak je ze aan elkaar in het Nederlands of je zet ze achter elkaar. Maar er komt niks tussen. Dan kijken we naar het laatste woord in het papiament, het woord awa di coco. Awa di coco. Dus het belangrijkste woord staat voorin. Awa, di kike awata, di coco. In het Spaans precies hetzelfde als in het papiament. Dus agua de coco. Agua de coco. Maar in het Engels en in het Nederlands zie je weer, helemaal aan het eind staat water, in dit geval in het Engels, coconut water. In het Nederlands kokoswater. Kokoswater. Dus zo maak je samenstellingen in de verschillende talen. En nu gaan we even focussen op hoe je die samenstellingen in het Nederlands kunt maken. Je kunt het ook allemaal zelf doen. Dat kun je bijvoorbeeld in dit geval doen. Je hebt jouw voet en je hebt een bal. Nou, dit is een bal die je met je voet kunt schoppen. Dat is dan een voetbal. Of een tafelkleed. Het belangrijkste woord is kleed, kleedje, of paña. En paña die kikita, paña die mesa. Dus dan komt tafel voorin te staan. En dan is dat samen de samenstelling tafelkleed. Dankjewel. Doei.